40 cel, 24 uur let ze hun opsluiten. 27 en 28 april in het Blokhuis Poort. Het doel, een voestmeidje tjen huiselijk en seksueel geweld. En de komende 3 weken naar oren van dat evenement, want dat is het wel degelijk, ga ik elke week in de studio, in dit geval een hele jonge kerel, Michiel Kerkhoven. Hoi. Hoi. Hoe oud ben je? 16. Jij laat je opsluiten? Ik laat me opsluiten. Waarom? Ja, voor het goede doel. Ja. Maar wat had je met het thema? Ik had op dat moment, toen ik het zag, had ik op dat moment nog niet zo heel veel met het thema. Ik kwam het eigenlijk gewoon tegen. Ik vond eigenlijk zelf dat ik daar eigenlijk wel mee moest doen. Ja. Moest doen zelfs. Ongelooflijk, hè? Want het is niet niks natuurlijk, hè? 24 uur in zo'n cel te zitten. Het wordt wel een grote verveling en ja, leven nadenken. Ja. Ik heb het contact met je gehad op Facebook. En je kwam me eigenlijk met eigenlijk een hele rake opmerking. Want ik zei, wil je een verhaal vertellen van een vrouw die misbruikt is of mishandeld is? Dus zei, waar blijven de mannenverhalen eigenlijk, hè? Ja, dat zei ik, ja. Want is op de 40% van de slachtoffers van huiselijk geweld zijn mannen. En daar is het taboe veel groter om daar weer naar buiten te komen. Ja. Dus ik vind dat, ik wil ik daar wel daar meer aandacht aan besteden. Ja, je hebt ook een verhaal gevonden volgens mij op internet, dat gaat er ook. Hè? Een man die volgens mij 3 jaar getrouwd is. Ja. En die krijgt daarna een kind en op dat moment staat het helemaal om en begint die vrouw eigenlijk de man te mishandelen. En ja, hij heeft er zelf heel veel moeite mee om daarmee terug te vechten. En het wordt steeds erger en elke keer als hij iets doet, dan begint ze meer op zijn huid te zitten. En een tijdje komt hij thuis en is alles weg. Het hele huis, gewoon leeg. Alles leeg. Ja, alles leeg. En er is natuurlijk een enorm taboe op van vrouwenmishandeling al, maar met mannen helemaal. Hè? Ja, precies. Ik denk dat je als man, zeker als je dan in je vriendengroep ermee buiten komt, dat je dan vaak misschien wel gauw een stempel op je hoofd krijgt met dat is zwak en zo, dat soort dingen. Nou, dat moet je niet hebben. Ja, dat was in dit geval ook zo bij deze meneer. Ja, dus deze meneer vond het zelf ook moeilijk om daarmee naar buiten te komen, want hij had gewoon gevaar, het gewoon moeite met hoe de maatschappij ermee om zou gaan. Ja. Je hebt je opgegeven, dus je gaat echt de cel in. Zaterdagmiddag, geloof 4 uur of zo? Ja, 4 uur. Ja. Je kan gesponsord worden, hè? Ik kan gesponsord worden. Mensen die je nou zien, tv, radio, en die denken, die Michiel, die moet ik even de patiënten toedoen, omdat hij daar 24 uur in die cel gaat zitten. Ja. Hoe kunnen ze jou sponsoren? Dus, dan moet je naar Just Giving, dus Engels, justgiving.nl/Michiel. En Michiel spel je niet op de manier zoals je het nu normaal spelt, maar M-E-G-I-E-L. Ja. Je bent voorbereid. Ik ben voorbereid. Ja. Ga je met iemand anders op een cel? Ik ga met een andere man. Iemand anders is cel, zijn 40 cellen voor 80 man dus. En dat weet ik zelf niet wie het is. Dus dat kan in principe Iris Kroes worden. Maar dat kan ook mijn filiaalmanager worden van mijn Albert Heijn. Oh jee. Ook af te sluiten. Wordt het een loterij dus? Ja, soort van. Maar dat maakt mij niet zoveel. Een soort bingo-molen. En dan, Het zou mij niet zoveel uitmaken met wie ik opgesloten word. Nou, Iris Kroes is gezellig hoor. Nou, dat zien we dan wel. Oké, nog één keer even. Hoe kunnen mensen jou sponsoren? Maak nog even schaamteloze reclame. Schaamteloze reclame. Justgiving.nl/Michiel. En daar kun je sponsoren. Vanaf €3 kun je daar met mij sponsoren. En ik zou het heel tof vinden.